Ik leg mijn arm op de rug en zijn arm schiet door. Bij de derde pas maakt hij die stap en ik zet mijn voet schuin voor hem neer. En mijn rechterhand die schuift naar zijn verste schouder omhoog. En ik zorg ervoor dat ik hem stevig tegen me aanplak, zodat we een eenheid vormen. Dan sla je je been op en je maakt Haregoshi. Je legt hem dus schuin in die richting. Nog een keertje. De eerste pas is gewoon ik ga mee. De tweede pas maak ik ietsje kleiner, anders kan ik nou niet op je rug pakken. Maar je blijft wel in Sugiyashi lopen, je rechter blijft voor. Dan de derde pas is schuin naar voren. Dus hij maakt gewoon die volgende pas en ik zet hem hier schuin voor. Dus je krijgt deze van de laatste. Daar. Mouw goed omhoog en je rechterhand stuurt hem ook omhoog. Dus ik wil zijn energie omhoog hebben. Mijn mouw zorgt ervoor en mijn rechterhand. Mijn rechterhand zorgt er ook voor dat hij omhoog gestuurd wordt. Hou dan goed stevig tegen je aan, opzwaaien, Haregoshi.